Afgelopen weekend stond in IJsselstein het EK tractorpooling op de agenda. Hierbij is het de bedoeling om een steeds zwaarder wordende sleepwagen zover mogelijk over een 100 meter lange baan te trekken. Een evenement waar de organisatie al ver van tevoren mee bezig is. Wij zijn eigenlijk het hele jaar door bezig met de voorbereiding. Iedereen heeft zijn eigen taken en we beginnen eigenlijk na het evenement al meteen met de evaluatie. Kijken wat we volgend jaar willen gaan doen, dat een beetje gaan plannen en langzamerhand gaan we steeds meer doen. Dit jaar hebben we voor het eerst een camping erbij. Dat was voor ons heel erg nieuw en we hebben heel veel internationale deelnemers, wat we normaal niet hebben. Wij zijn er eigenlijk samen heel trots op dat wij in een korte tijd van een heel klein evenement naar het Europees kampioenschap hebben toegebouwd. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie? We hebben verschillende categorieën in de vrijwilligers, voor de horeca en voor op de baan. En mensen die ons meehelpen met het terrein klaarmaken en weer afbreken na het evenement. Het zijn er in totaal ongeveer 400 bij elkaar. Hoe ben jij betrokken geraakt bij Pooling Days IJsselstein? Via de Bond van Ouderen hebben ze gevraagd of dat wij vrijwilligerswerk wouden doen. Ja, en dat is natuurlijk goed voor de kas van de Bond van Ouderen en daarom hebben we ons daarvoor aangemeld. Ik ken iemand die bij de blazersgroep reed en ik had nog nooit van de tractorpulling vernomen. Dus het leek me wel een keer leuk om er ook eens mee gaan te doen. Wat vind je zo leuk aan dit evenement? Nou, de hele dag is er roering, zal ik maar zeggen. Dat was altijd overal wat te doen. En het is leuke mensen die de hele dag ontmoet. Het is gewoon leuk werk. Het ongedwongen, het plattelands, ons kent ons gevoel. Doe maar gewoon, doe dan normaal, doe dan gek zat. Trekker trekken is van de oudsher een boerenfeest. Hoe is die doelgroep nu? Is het veel veranderd? De doelgroep is eigenlijk vrijwel hetzelfde gebleven. Het zijn gewoon een beetje plattelandse mensen die hier komen, die van tractors houden, tentfeesten. Een beetje dezelfde categorie mensen als eerst eigenlijk. Wat maakt dit evenement zo leuk voor jou? De gezelligheid, de sfeer, de muziek. En er is nooit geen armoei, er is nooit wat. Vragen naar al die technische dingen over. Heb je iets met tractors of kom je hier voor de gezelligheid? Ja, wij zijn zelf deelnemer, vandaar dat we zo'n eind gereden hebben. Met de trekker 3 uur, anders doen we dat ook niet. Wat er ook staat. Wat was voor jou het hoogtepunt van dit weekend? Dat moet nog gaan gebeuren. Hopen dat we een prijs naar huis halen, zodat we ingeschreven zijn voor het NK. Want we moeten ons nog plaatsen, dus dit is de laatste wedstrijd dat kan. Dus vandaar dat wij die afstand gereden hebben om dit te proberen. En verwacht je te winnen? Nee, want er zijn altijd nog meer van die boefjes, hè. Want ze komen overal vandaan, dus het is Russische roulette, maar je moet net even het goede spoor hebben en het geluk en dan ben je er. In de klasse 9 ton standaard werd Brouwer uiteindelijk vierde.